Iawo, Kadochi Kok, Cu Deporte. Televidente, buonanotte. Nós estamos em ambiente de mundial, tu rende da paparipo mundial. Essa é de parte positivo, não? Tu rende, tá mira wega nang, tem hope, bom comentário, outro não mira experto. Essa é a mundial aqui, sumamente interessante. Pero tá sendo que na divilença com usa solar panel para cartnan. Tá sendo uma prova e turco está cana positivo. Cartnan na divilens turta de bateria. E tur dia tenho charge dan, pero é prova que o solar panel riba dag de carta ajuda hopi mes jaku. Eta charge e batteria de viaja. Nou, dit is een karretje wat op batterij, met een batterij gevoed wordt. En die batterij wordt weer gevoed door het solarpanel. En wij rekenen uit, en Janelle heeft aardig wat nummers erover zitten maken, dat als wij die kar 2 keer per dag 18 ohms gebruiken, dan hoeven we zelfs de batterij niet op te laden. Dus wij denken dat het totaal geen energie gaat verbruiken. Totaal geen. En we zijn het nu, hij is net binnen, we zijn hem aan het uitproberen. We moeten nog een paar instrumentjes kopen, dat we goed af kunnen lezen hoe het gaat. En dan neem ik aan dat we doorgaan met dit. No? Pode saber o in torneo, e lo ajuda Casacuna. En dan kwam Janelle met het geweldige idee Casacuna. Dus we gaan dus voor Casacuna doen we het tournament en de bijdrage. Een groot stuk van wat wij innen en we krijgen ook nog wat van Divi zelf. Krijgen we wat geld bij elkaar voor Casacuna. Dat doen we dus zaterdag, begint om 8 uur. 2-person scramble. Dus als het goed is, zijn mensen op tijd klaar om naar het voetballen te kijken. We geven de prijs uit in Fusion, daar is televisie. Dus alles, dacht ik, we hebben aan alles gedacht. Também lo tem campo muito durante vakantie. 7 juli begint het eerste camp. Als we dus veel inschrijvingen krijgen, dan neem ik aan dat we weer ook een tweede moeten doen. Dus we beginnen de eerste, veel inschrijvingen, dan doen we ook een tweede. En deze keer is het dus wat anders. We gaan het dus helemaal richten op golf en tennis. En we vermaken ze een beetje, maar het is dus golf en tennis. Ze krijgen ook nog wat te eten, ze kunnen putten. We laten alle machines zien die we hebben. Dat ze zien wat golf eigenlijk betekent. De maaimachines, het gras. Wat we allemaal doen om zo'n golfcourse. Ja, het is interessant voor ze. Bom, essa é a parte que eu tenho para mostrar que vai camp também de golf.